De lijsten voor de verkiezingen van 15 maart zijn definitief. 16 partijen doen mee in Zeeland. Met oude, vertrouwde gezichten en nieuwkomers. Nou, is ook even wennen. Even de microfoon kijken. Ja, nou, die doet het. Dat hoor je wel, hè? Ja. Goh. En verder in deze uitzending. Je even een astronaut voelen. En een kijkje op een bijzonder baggerschip. Goedenavond. Alle namen en rugnummers zijn bekend. De definitieve kieslijsten voor de Provinciale Statenverkiezingen zijn vandaag gepubliceerd. Met daarop nieuwe en opvallende gezichten. 16 partijen gaan meedoen aan de Statenverkiezingen volgende maand op 15 maart. En bij het provinciehuis is verslaggever Ariane Lafort. Ariane, welke nieuwkomers vallen jou op? Ja, we hadden het al eerder over JA21, de BBB en de BVNL, het Belang van Nederland, van Wieberen van Haga, die allemaal mee gaan doen in Zeeland aan de Statenverkiezingen. Maar nu met deze definitieve lijsten zien we ook andere nieuwkomers, zoals de lijsttrekkers van 50PLUS en de Algemene Waterschapspartij. We kennen elkaar natuurlijk van de gemeente in Vlissingen, op en top. Ja. Maar goed, we willen allebei hogerop, denk ik. Tenminste, de provincie is toch hogerop? Ja, als je dat zo beschouwt. Ja, het is wel, dat betreft wel heel de provincie natuurlijk. Ja, dat klopt. Maar hogerop, zo beschouw ik dat niet echt, hoor. Nee. Nou, het is weer een stapje meer. Gaan jullie ook samen opkomen voor de belangen van Vlissingen? Als je voor Zeeland opkomt, kom je ook van Vlissingen op. Dus dat nemen we gelijk mee dan. Er zijn heel veel mensen in het land die weten niet eens waar Vlissingen ligt, hè? Ik was vorige week in een hotel en die dame die zegt van Vlissingen, waar ligt dat? Dan probeer je nog even bij Middelburg, maar dan valt er nog geen kwartje. 3 van mijn kinderen wonen in de Randstad. Als ik daar zo in de buurt bij hun spreek over dat ik uit Zeeland kom, hebben ze echt zoiets. Nou, jij komt dus van de maan af, zo ongeveer. Dat vindt men. Dat de Algemene Waterschapspartij nu meedoet aan de Statenverkiezingen is volgens lijsttrekker Lau Waterman, what's in the name, een logische keuze. We hebben nu een nieuwe slogan, dat is voor water, klimaat en natuur. En dat zegt natuurlijk al genoeg, dat is gewoon bij de provincie ook volop aan de orde. Dus we hebben zoveel raakvlakken dat we nu zeggen van we gaan gewoon samen in allebei de colleges zitten. Waterman is niet bang voor verwarring bij de kiezers door de naam Algemene Waterschapspartij bij de Statenverkiezingen. We raken nu de naam gewoon AWP. Je hebt ook de VPRO, ook niemand weet meer wat dat is. Dus AWP voor klimaat, natuur en water. Het lijsttrekkerschap van Rens Reiniers is ook wat verwarrend. Hij stapte vorig jaar als 50PLUS-wethouder immers nog uit de politiek vanwege gezondheidsredenen. Ja, bij de Provinciale Staten werd er een beroep op mij gedaan of ik dat niet wilde doen. Even over nagedacht. Zei, nou, als jullie een ander kunnen vinden, graag. Maar als je nou echt niemand kan vinden, kun je altijd bellen. Nou, dat hebben ze gedaan. Dat altijd bellen, dat snap je. Moet je ook nooit zeggen zoiets, want als je eenmaal laat merken dat het eventueel wel zou kunnen, nou, dan zijn ze lang blij. 50PLUS gaat zich in de Staten onder meer hard maken voor openbaar vervoer. Nou, is ook even wennen. Even de microfoon kijken. Ja, nou, die doet het. Dat hoor je wel, hè? Ja. Goh. Het is allemaal een stuk professioneler dan ik gewend ben. Ja. Nou, mooi. Ja, Ariane, het zijn met name die kleine partijen, de nieuwkomers, die met opvallende kandidaten komen. Maar we zien ook wel bekende gezichten, hè? Ja, zeker. En dan moet je vooral bij de coalitie zijn van de afgelopen 4 jaar. CDA, SGP, VVD en Partij van de Arbeid. Alle huidige gedeputeerden zijn lijsttrekkers. Waarbij het bijzonder is dat de PvdA, Anita Pijpelink, dat die dit keer ook lijsttrekker is namens GroenLinks. Partij van de Arbeid en GroenLinks als enige provincie in Nederland gaan ze in Zeeland samen op voor die statenverkiezingen. Maar ik zie inderdaad ook nog een hoop andere hele bekende gezichten, hoor. De Partij voor de Dieren bijvoorbeeld, de SP, de Partij voor Zeeland. Dat zijn de huidige fractievoorzitters die nu ook lijsttrekkers zijn. En al die gezichten, nieuw en bekend, ja, die gaan we de komende maand veel tegenkomen tijdens de verkiezingscampagne. Dankjewel, Ariane. Het Openbaar Ministerie heeft een taakstraf van 120 uur geëist tegen een 39-jarige man uit Goes. Hij zou een bejaarde man een duw hebben gegeven in een apotheek nadat de man commentaar had op het gedrag van zijn kind.
De 74-jarige man viel, brak zijn heup en overleed 2 dagen later in het ziekenhuis aan complicaties. De verdachte zegt erg met het incident in zijn maag te zitten en dit nooit bedoeld te hebben. Kunstmestfabriek Yara heeft vorig jaar ruim 7 keer meer winst geboekt dan het jaar ervoor. Het Noorse concern met een grote vestiging in Sluiskil produceerde minder kunstmest, maar kon de prijzen heel fors opvoeren, onder meer door de oorlog in Oekraïne. Boeren betalen dus veel meer voor hun kunstmest. De Raad van State heeft de EPZ in het ongelijk gesteld in een zaak over stroomkabels. Het gaat om de kabels van een windmolenpark voor de kust van IJmuiden. Die komen straks in Borselen aan land en de exploitant van de kerncentrale vreest dat er dan straks geen ruimte meer is voor de stroom van 2 mogelijke nieuwe kerncentrales. Maar volgens de Raad van State zijn de klachten ongegrond. Als echte astronauten zaten leerlingen van basisschool de Zuidwesthoek in Goes vandaag in een raket. Met een trainingsmissie leerden de kinderen over techniek, milieu en vooral over klimaatverandering. Het was heel cool in de ruimte. Echt heel cool. Ik vond het echt superleuk, want je kon echt alles zien over de aarde. En we hebben een rondje rond de maan gedaan. Als je met die virtual reality bril op zit en je gaat mee de lucht in met die raket, de ruimte in met die raket, dan zie je hoe prachtig de aarde is, maar ook hoe dun de dampkring is en hoeveel invloeden van buitenaf eigenlijk tegengehouden worden door die dampkring. Daar moeten we dus heel erg goed voor zorgen. En willen jullie nu ook ruimtevaarders worden en de ruimte in? Dat weet ik nog niet. Ik weet het ook niet, maar ik denk het wel. Ja. De 180 jaar oude molen van Biervliet wordt gerestaureerd. Met een kraan werden vanmorgen delen van de molen naar beneden getakeld. Die worden nu beoordeeld en waar nodig vernieuwd. Het is de bedoeling dat in december van dit jaar de molen weer in ere is hersteld. Een baggerschip dat veel minder schadelijke stoffen uitstoot. Daarop mocht vandaag een aantal mensen uit de politiek en het bedrijfsleven een kijkje nemen. Op uitnodiging van de Zeeuwse Milieufederatie. Die benadrukt hoe belangrijk het is dat de scheepvaart op de Westerschelde zo snel mogelijk duurzamer wordt. Het schip maakt gebruik van de ULEF-technologie Ultra Low Emission. Alle uitlaatgassen worden gefilterd zodat er veel minder schadelijke uitstoot is. Voor de Belgische overheid inmiddels een voorwaarde om contracten te gunnen. De baggerschepen die de vaargeul door de Westerschelde onderhouden, maken gebruik van deze nieuwe techniek. Schitterende ontwikkeling. Ik ben blij dat ik vanmorgen de tijd heb vrijgemaakt om hier kennis van te nemen. Zijn voorlopers op het gebied van innovatie en het terugdringen van emissies. Mooi om te zien. De rest van de scheepvaart moet nog volgen. Er is maar een enkeling die met een schoon schip vaart. Ja, maar we weten dat het goede begin altijd begint met een enkeling. En ik denk dat als mensen er naar kijken en uiteindelijk een aantal jaren verder zijn, dan zullen we zien dat een goed voorbeeld doet volgen. Tegenvallende bezoekersaantallen en energieslurpende gebouwen. Het zijn zware tijden voor veel Zeeuwse musea. Vooral musea die in slecht geïsoleerde historische panden zitten, hebben door de hoge energieprijzen moeite om de eindjes aan elkaar te knopen. Zoals bijvoorbeeld Museum Veren en Stadhuismuseum Zierikzee. Deze musea zitten allebei in een monumentaal pand. En dat heeft grote consequenties voor de energiekosten. Ik durf niet te zeggen dat het water aan de lippen staat, maar soms voelt het wel even zo. Het is kunst en vliegwerk. We betalen meer dan 2 keer zoveel als normaal. En gelukkig hebben we een penningmeester die op de penningen let. Dus die begon meteen al aan de bel te trekken van we moeten dicht. Is niet gebeurd, maar we hebben wel de locatie waar de grootste energieslurper, het Stadhuis, een mooi historisch gebouw, maar niet geheel duurzaam nog. Hebben besloten om de koudste maanden te sluiten. We hadden €50.000 begroot. Dat is normaal voor een monumentaal pand als dit. Hè, met enkel glas, met af en toe wat kierende deuren en nog wat voorzieningen die niet altijd even energiezuinig zijn. Maar we zitten nu al op de €100.000 en we moeten de eindafrekening nog krijgen. Om de hoge kosten zoveel mogelijk te beperken, hebben de 2 musea ook nog een aantal andere maatregelen getroffen. We hebben de kachel lager gezet. We hebben gezorgd dat de relatieve vochtigheid op peil blijft, weliswaar. We hebben op kantoor bijvoorbeeld een aantal lichtarmaturen uitgezet. We hebben hier in het museum ouderwetse verlichting vervangen voor nieuwe LED-verlichting. Veel meer energiezuinig.
En zo zijn we een aantal stappen aan het doen. Ja, de kachel staat wat lager. Door de week zijn we natuurlijk gesloten nu tot half februari. En dan houden we alles dicht. Want hoe meer deuren je dicht houdt, hoe beter dat gaat. We moeten natuurlijk wel zorgen dat we goed voor onze collectie zorgen, dat het warm genoeg is. Maar zolang die vochtigheid constant blijft, gaat dat goed. Inmiddels zijn de 2 directeuren naastig op zoek naar extra financiële middelen om alle kosten te kunnen betalen, onder meer bij de gemeente. Maar ook bouwkundige hulp. We gaan ook samen kijken waar we nog kunnen besparen. Ja, de gemeente is onze grootste steun, maar ook onze vrienden, de vrienden van Museum Veren. En we hebben ook nog een aantal kleinere sponsoren, subsidiegevers en mensen die gewoon meedoen. Naast de hoge energiekosten zorgen ook de tegenvallende bezoekersaantallen van vorig jaar bij de 2 musea voor enige frustratie. 2019 waren er nog iets van 18.000 bezoekers, nu 12.000. We hadden eigenlijk gehoopt dat dit jaar meer zou zijn. Ik ben een beetje teleurgesteld daarin. We komen 25% bezoekers tekort ten opzichte van 2019. Maar daar hebben we met de begroting over 2022 rekening mee gehouden. Maar ondanks alle tegenslag blijft Frenks toch positief gestemd over de toekomst van het museum. Er zijn nog zoveel leuke plannen voor evenementen, voor exposities. En ja, we kunnen steeds meer doen, toch in relatie geschiedenis, maatschappij, wat er nu aan de hand is. Daar geloof ik in. Dus ik denk wel dat het museum nog steeds een toekomst heeft. Het was door de kou van morgen vroeg een beetje heilig, maar de zon kwam er al snel bij. En door dat zonnetje werd het 6 à 7 graden. Vannacht vriest het en de wind draait. Daardoor is het morgen niet meer zo zonnig. Er komen steeds meer wolkenvelden en in de avond kan wat regen vallen. De gemeenten Reimerswaal, Capelle, Middelburg, Terneuzen en Noord-Beveland doneren alle €1 per inwoner voor hulp aan Turkije en Syrië na de aardbevingen. En er komen meer acties op stoom. Zo worden op verschillende plekken in de provincie spullen ingezameld. Op onze website vind je een overzicht van alle acties. En dat was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.